jongens en famkes. Ja. Hier ben ik al. Maar leuke filmpjes voor je. Want... het is nou... Tomketiet. Ja. Cornelia had een leesbril gekregen. Een hele mooie. Het liep het Romke en mij ook wel mooi, zo'n bril. En daarom hadden we een plantje betocht. Ja. Tonke mandje altijd bleer. Tonke meiding krulint heer. Meiding hondje sabre taal. Harkje gauw naar dit verhaal. Tomke en Romke willen een bril. Cornelia zit in de tuinstoel, boeten door. Ze haalt een bril uit de boekenbuk en zet hem op het puntje van haar neus. Zo, nou kan ik de kranten weer goed lezen. Tomke! Tjurres! Cornelia had een raar ding op haar neus. 2 glesjes met 2 poortjes. Oh. Cornelia, wat hast u daar? Oh, ik ga een nieuwe leesbril, Tomke. Ik kon de letters net meer zo goed lezen. Mijn eren worden minder sure en daarom heb ik een bril. Cornelia doekt weer in de kranten. Wat kan ze alles nou goed lezen met die nieuwe bril? Tomke gaat op zijn trekker zitten. Romke mij in de karren. Ze reizen door de tuin. Bocht om! Zo, wat zit het je lekker in, Sintje. Ik was weer een beetje sloeg. Ze leidt de krant op de tuintafel. Ze gappert en gappert. En dan sliept Cornelia. Bij de leesbril nog op haar neus. Shit, Tomke. Cornelia sliept. Ze had dat ding nog op haar neus. Ik weet wat, Tomke. Zullen wij even door de bril van Cornelia zien? Meneer, ik ben zo best meer. Ja, dat doen we. Ze stappen heel stil naar de sliepende Cornelia. Snurk, snurk, keert het weer. Tomke keert op zijn tjen staan. Ik ken er net bij, Romke. Doe maar, Tomke. Nog een liets eindje. Tomke riekt en rikt. Zijn vingers gaan naar de neus van Cornelia. En naar de bril. Pak hem, Tomke. Cornelia werd wekker. Gelukkig. Cornelia sliept weer verder. Heel voorzichtig viske Tomke de bril van haar neus. Yes. Ze rennen gauw de tuin in met de bril. Ik wil eerst, Tomke. Laat mij eens door die bril zien. Stil nou stil, Romke. Ik krijg die bril staat toch net op die snuit. Oké. Ik steer zo stil als een moes, Tomke. Wat liek het dan nou? Wat just wel wat? Romke rent een paar stappen met de bril op en botst dan pats, boem, Hé, zijn Tomke op. zo het in eigen, Romke. Oh, ratbril. Ik zie helemaal niet. Ik hoek geen bril. Dit is een bril voor hondjes, Romke. Daarom justoneert verzels. Maar ik ben geen hondje. Hier. Een stoom, Tomke. Ha, ik ga met de bril op het trekker zitten. Dan ben ik een echte chauffeur. Tomke stapt op zijn trekker met de bril op een neus. Romke gaat weer in de karren. Het is wel wat wazig al jaren. Nou ja, best klaar, Romke? Daar gaan we. Tomke begint te traapjen. Hudder en hudder gaat het. Hij shot door de bril, maar
Wat is dat nou? Hij shot haast niet. Alles begint hem te draaien voor de eren. Waar is nou die dikke beer in de tuin nou? Of het paardje? Tomke, wat doe je nou? Juist aan het tuinhekje, hoor. Daar ben ik. Stop niet, Tomke. Dit komt niet goed. Doe die bril van ons. Te let. Bij een knal riet Tomke met zijn trekkertje in het tuinhekje. Tomke en Romke rollen op een groen. En de bril vloog mij een bogen door de loft. Cornelia schrikt wekker. Ze shot naar de kranten. Waar is mijn bril? Ik kon je dat zien. Ik ga een bult ophalen. Auw. Wat ga je hem uitfretten? Zes op, waar had er om mijn bril zitten? Ik en Tomke. Wij moeten even strudden naar je briltje. Ja, maar we konden niet zien. Alles wie wazig en toen begon het me te draaien. Oh, Cornelia ziet haar bril uit het gas. lokker. Hij is net stikken. Jem eren binnen zo'n Tomke en Romke. Daar hoeft geen bril voor. Deze bril is voor mij. Maar, ik weet al wat. Cornelia gaat in huis. Even later komt ze weer om mij. Twee zinnenbrillen. Eén voor Tomke Mooi. en één voor Romke. Vet. En hier is een wel heel goed trosjen. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze daar nog gauw een tuut. Ja. Het was Hansje. Men mocht mij net wasken. Dat kind niks hels verdwaan. Doch het mooie washandje werd ze niet te kraan. Ja. Paken vertelt het verhaal van een kikkerd die in de winter wel eens naar het warme zuiden wil. Maar ja, dan mat er mij de ooievaar mij. Nee! Oh. Auw. Oh, Romke. Pier en Marieke sjoggen zoon. Een jongen en een famke heel gewoon. Wat je thuis op boten door. Binnen krijgt ik als een oor. Maar toch had ze me klaar. Ja, heel speciaal. Fratsen, elke rooi, kom maar mooi. Fratsen, elke rooi, kom maar mooi. Dat ha ik dien. Hey, Paken. Pies en Heid had een ongeluk gehad. Nou ja, een ongeluk. Hij is vallen. Zo, vallen. En is dat raar beteerd? Hij zit nog maar een dikke knibbel. Maar het gaat wel weer hoor. Die ijs een beetje uw schuld. Wat nou? Hij je hem een stroffel letten. Hij stroffelde over een touw dat wij in de tuin spand hingen. Ja, en dat touw, dat wie uw telefoon. Pies en Heid hier zelfs zijn dat wij dat zat waar moesten. Ja, en dus hingen wij dat dien. Dus ook het goed begreep, weet je hem uit zijn eigen schuld. Dat doet mij denken aan het verhaal van die kikkerd. Verhaal? Wat voor verhaal is dat dan, Paak? Nou, het is wat een vreemd verhaal van een kikkerd en een jerrebarre. Een jerrebarre? Wat is dat nou weer? Ja, je hebt ze ooievaar, denk. Hoe zal ik nou een verhaal vertellen als je mij net eens verstenen? Ah, toepaken. Vertellen. Wij verstaan het wel. Wij willen het verhaal nou ook jaren. Nou, vooruit dan maar weer. Ga er maar even goed voor zitten. Zat ik al zei, het gaat door een kikkerd en een jerrebarre. Een ooievaar fret de kikkert zo eens op, dacht ik. Wat zeist? Sorry, een jerrebarre. Ja, een jerrebarre mij wel een kikkertje. Maar deze wie al zegt, hij hier al safvolle kikkers gaan. Hij hoorde net meer. Maar goed, die jerrebarre stier nog wat te slommen bij de sleert, wat te bekommen van al dat eten.
En doe zeker nog een mooi exemplaar omhippen. Oeh, die zocht er ons wel lekker uit. Oh, wat ik ben prop zat. Ik liet hem marken vullen. Hij knikte vriendelijk naar de kikkert en roep. Oh, wees me net bang, heer. Ik doe die niet. Ik ga je het meer als graag gewoon. De kikkert bleef zitten. En zei... Dus dan leest mij maar rest. Nou, als mij dan toch net opisten, dan kunnen wij wel even een piep vol praten. Oh, dat is goed. Ik had het tijd wel. Ik kan ondertussen het eten wat bezakje. Sa rekken ze onder praat. De kikkert zei... Als het aan winter wordt, kroep ik de modder in. Op die manier kom ik sliepen bij de koude tijd terug. En ik kan nergens geen les van. De jerebare zegt de kikkert er zoon en schot hollen. Oh, nou, dat liep het me niet. Dan is het om een krek als best o deer. Dan hast niet geleest, zoist. Maar dan hast ik liek hem in willen. Want dan luister er maar. Dan heb ik het volle mooier. Ik ga lekker naar het warme zuiden en daar lim ik er fleurig op los. En ik geniet je daar gewoon de hele winter lang. Oh, hier naar het warme zuiden. Dat lijkt mij ook wel wat. Zoek naar mij kunnen. De jerebare moest er even over nadenken. Maar toen knikte er en zei... Ja, het zou kunnen. Dan doen we het zo. Ik zie je een stevig stokje. Dat houd ik in de poot. Dat kan ik wel maar vleenen. En dan krijg je de ooreind van het stokje in de bek. Maar dan moest hij zelfs wel de bek houden. De kikkert betocht hem net lang. Ik ga ervoor. Machtig liggen mij dat. En ik kan mij de bek wel houden, ja. Een stevig stokje wie gauw vond dat ze kon voort aanzetten. Het gier van wonder. De kikkert zweefde mooi mee onder de jerebare, de kaken stief om het stokje. Na een skoftje vliegen ze boppen een staart. Ze waren net zo bottenheeg dat de meesten zeggen het spul oerkomen. Nou, Rapen uit, wiefke. matte Jim daar nou eens in een loftje. Is het net een mirakel? Waar zou dat nou uitvoeren? Dat had ik niet. En mij voelde te pletter. Oh, wat sneu. Ja, eigen schuld. Dikke bult. Zij is het maar correct. Dat kist echt in je meid, wat is het, Pier? Eigen schuld, dikke knibbel. Ja. Hoi. Ja. De sleet. Wij springen met de balstok samen over de sleet. Soms is het net zo makkelijk, soms gaat het verkeerd. Ja. Springen, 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 dat is net zo makkelijk. Springen, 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 samen door de sleet. Springen, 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 springen maar de polstok. Springen, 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 maar soms gaat het verkeerd. Wij springen maar de polstok, samen door de sleet.
Denk erom. Ja. Nou, dit wie het alweer. Omhoorn. Hoi. Auw. Nou, hè. Vist u dit echt een leuke video? Op het Chilsje YouTube-kanaal kun je er nog volle meer Frieske filmpjes zien.